naam is Mariano Cagliani. Marino Cagliani. Ik ben de grootste maffiabaas van de hele omkritten. Met door wapens, drugs, vrouwen. En ik duld geen enkele concurrentie. Dat we er jurm, hè? Zet hem daar met del, jongen. Dan is hij kansvrij. Ah, typisch je meid, hè. Als hij er wezen moet, dan is hij er net. Ik mis Marino, sa. Ja, maar als dat, ik mis huid, ik man. Maar Peter Rup op Libalet, draai je kogel de rest door de kop. Die smeerlap. Door Rupa, hetzelfde met sketten. Ja, maar als dat wat nee, daar had er het leeftijd voor. Maar ik zal huid breken, man. Ik zit die hele familie Rup del. Dat doe ik nog net zo. Ja, maar als dat wat ik huid niet negen voel. Er is al genoeg bloed vloeit, jongen. En ik wil dat ik nog net een keer missen. Uw spak had nog een keer risico's. Ja, maar als dat wat er hokken risico's. Ik bedoel, wij zijn een eerlijke, deftige maffiafamilie. Die is breed probeert te verzinnen, maar de verkeep van drugs, hè? Ik zeg net wat er nog mis aan is. Daar is ik niks mis, mijn jongen, maar als die hij zich nog aan mijn afspraken ook niet, dan weet het er nou nog best. Ja, maar als dat wat er, hij niet ik. Ik snap ik dat we net aan bij een onder de tolf verkeep je mij. Door Rupa vindt dat ook net zo jij, en dan wil ik mij niet eens. Maar als dat wat er, als wij het net doen, dat iemand oors het wordt. Van nou af aan houden we aan het leeftijdsgeest. Maar als dat wat er, het is crisis voor elke niet. Dan ben je 12 families, die controleren je de hele maffia-familie. En daar ben ik in orde. Ja, maar als dat wat er. Ja, nou hij die is. En ik de haat van de familie ben. Moest toch dwaan wat ik is. Haast toch dat begrepen. Ja, maar als dat wat er, ja. Niet die kop misschien naar voren. Angelo! Angelo, dan is dit dan met steeds de zoek. Je wilt dat wij je met de drugs bezig binnen. Nee? Nee, dat ken ik niet. Sorry. Elk kereltje is een pot en yield willen. Dan moest de hoed mij omspringen. Sorry, Donna Vita. Doe nou eerst maar even wat goed. Is goed, Donna Vita. Haast door de kleding van Sonny al in de week zetten. Nee, nog net, Donna Nou, doe Vita. dat dan nog ogenblikkelijk, want anders krijg je bloedplakken en net maar uit. Ja, is goed, Donna Vita. Ah, Oh, hier bij de door. Zo dat we even niet bij de door is. is goed. Maar als dat wat er, het betekent dat wij naar je poestvrouw krijgen. Ja, dat komt ik nog hoor, want wacht even. Er komt hier van de Randstad. Hier op proef. Ja, maar als dat wat er, die van Randstad. Ja, daarom net. Ja, maar als dat wat er, hoe weet je dat die van Randstad te betrouwen is? Ah, zelfs. Wat als zij een infiltrant van de van de Post, po- polykliniek, po- popbakkerij.
Wat is er infiltrant van de politie Nee, sturen? nee, dat doen ze net. Ik had vregen om een degelijke flinke van mij een crimineel verliezen. Maar als dat er, ik dacht dat ze daar discrimineren mochten. Oh, Sonny, soms is dat zo heerlijk naïef, hè. Het is in dit land net zo dat we alles wat de wet maar voorschroeit, dat we dat niet met dwang hadden. Dus naar de politici, die doen dat ik net. Nou, ja, maar als dat de Anselo zo wel blijft bij zijn, mijn poetsvrouw. Die werkt het lauwe met geweren en messen, dan mag houtleppers en stofzoekers. Hij is heel tevreden blijven. Dan de fiets. Door Rupo's niet bij de voordeur. Door Rupo? Ja. Ja, maar als dat er is zweren! Ik loop op die term zit, zie reed mij! Ik schrijf je boom eraf! Ik toch helemaal niet. Ik jou heel fatsoenlijk een hand, zoals intelligente man dat toch nog maar kunnen doen. Hast u dat begrepen? Ja, maar als dat... Mooi, Angelo. Dit door Rupo, doe maar in. Maar je hoeft net te weten, jou zei het in 1 minuut, want hij hoeft net te weten waar wij eens opslag gehad. Is goed, dan de fiets. En dat flikst op mij nou net nog inging. Ja, maar als dat er wat bedoelt, hè? En echt te dom. Kon nooit zien gevoeld zien door het techniek. Nou, mevrouw, gaat uw positie. En ze zoeken net weer naar je kop. En verder staat in de gaten naast. Neem eens die plaat. Neem dat maar van mij. En als die vereeuwigt en altijd zien hoe de personeel verzekering was. Het werd dus breed dan aan onrechtvaardig worden. Maxi appel. Ja, maar als dat is dan net... Positief, postmodern, pontificaal. Politiek correct! Ha, maar politiek correctheid haat niet even krijgen. Dat binnen we naar beneden. Ha, door Rupo. Sorry. Sorry. Ja, maar als dat... Dus je was er goed uit, jongen. Angelo, dat kan je snel beginnen, dit weet. Is goed, dan de fiets. En waar hebben we je bezitten onder dansen door Rupo? Met alle respect, Sonny, maar ik zou graag even met die man onder jouw regen praten willen. Ah, vanzelf door Rupo. Sonny, hier ging door even in die kamer. Ja, maar als dat... Stond aan de spraakgebrek. Ik denk toch net, als je kan wist om hoe Sonny spraakgebrek te praten. Pietro, dat ken ik die net. Nee, dat is gelijk, Vita. En dat hij een beetje kut oud in die is, dat past hem aan de knieën aannemen. De deel van zijn huid, dat had hem nogal ongegeven. In uw business hebben we wel eens te krijgen met verlies. Dat went wel. Maar hier nog iemand uitspraken naar armen. Komst door je nou mijn verontschuldigingen? Uw familie is bijna al te lang verwikkeld in de strijd. Het wordt tijd om die strijd weer te begraven. De deel van Marino is misschien wel het moment om daarmee te beginnen. Het wie nooit uw schaar om de strijd te vieren. Wij moesten wel, dus eer is dan op het spul. Oh, wat is dat toch altijd maar je als man en dat vals gevoel vereren. Ere, daar draait alles om in de traditie. Maar je nou lang onstand aan van die traditie. Wij nog net. Dat is zaak, Pietro. Goed. Ik ga een voorstel. We lezen de ruzies bij en we vergeten de harde strijd. Beide families zonder aan elkaar kennen. Geef je het? Die steef van elkaar automaat en zonder eens beter geerwerkje kennen. Dat doen we dan zo. We zullen niet een familiewerk kennen. Dan ken ik die helemaal naar het volkje. Toen was mijn vriendje om mij niet te trouwen, wie dan Marino naar mijn rek en wie is die geerlijst. Nee, vanzelfs net. Het trouwen, dat is niet voor mij. Als ik s'morgens in bed wil, dan bied ik er wel op morgen wiezen van te zwaar in. En bedanken. Oh, begrijp me goed, Vita. Du bent nog steeds een ontrekkelijke vrouw. Zelfs voor die leeftijd. Maar ik ben een oude man en ik heb net dat soort verlet. Gelukkig maar dus. Het Sonny al zat op het handje. Onder het handje. Het hij al een vaste vriendin. Nou, en als je spraken kijkt, denk ik net dat dat ervan komt, ben ik bang. Isabella is waarom. Oh, dat wist ik net. Ze heeft 20 jaar in het buitenland zitten. Ze heeft rechten gestudeerd en ze stage al bij verschillende maffiafamilies. Ze zou haast heel nauw kleren om in bedrijf hoor te nemen. En? En het is een crazy jonge vrouw worden. Ah, dat doet me deugd. Dan liep het je op haar huid. Dus dat was de... Isabella is een mooie jonge blom. Maar ze had de wieren nog net voen. En die wieren zo Sonny was kunnen worden, als de begrijpt wat ik bedoel. Een jonge blom, wat mag die Sonny nou maar een jonge blom?
Hij weet net zo diabetes ja, maar dan na een week is het verbitterd. Dat leg ik al nog, ze zijn maar net weer. Ja, het is wel een goede fan, maar hij stond nog net bepaald voor on toen ze het verstaan niet deelden. Ja, was jij dat die allemaal achter ons stond? Nee, hè. Barbie en nog een oren stonden achter hem. Oh my god. Maar serieus, als we de intelligentie van Isabella nemen, te keer met de kwaliteiten van Sonny. Zoals, het jouwt beide families vast naar dynamiek. Ja, ja. Maar hoe moest het nou aanpakken? Ik bedoel, het is een hele brede vent, maar ja, het verstaan is net helemaal zoals wij, maar. Daar kan ik wel om mij praten, ja. Maar goed, ik vind het plan van mij wel heel goed. Maar ja, Sonny, dat is nogal een kortkop en mij wel behoorlijk het temperament. Dus die is er net zo ook als mij. Wat weten die bergen van geluk? Als ze de bob opsteken, dan weten ze dan wat het is. Omdat ze net weten hoe het eruit ziet. Wij zetten haar alleen maar een goede spoor. Dat is alles. Nou, hoe moest dat nou aanpakken, hè? Weet Isabella van die plan? Oh, Isabella is een intelligent vanker. Die weet hoe het belang dat er op spel staat. Zij die het akkoord. Ah, dan is dit net ook in nacht is. Ik kan het zwemmen. Nou, dan zullen we fucking dadelijk maar op bericht te brengen. Hij heeft net zo volop met de rupboos, maar. Dat zoek ik eerst nog net aan. Voor hetzelfde wat je op slag verreel had voor de eerste keer shot. Hem de juiste kant op sturen, dat kan we altijd nog wel aan. Maar hoe weet hij nou wat Isabella is? Oh, doe eens niet te zitten. Isabella betekent wat. Zij kent dat heel goed. En ik ben ervan overtuigd dat zij hem verliezen zal. Ja, en als de piemel omheen komt, dan de zakken te verstaan. Zij is maar gek. Nou, wat moet ik nog zeggen als hij vrijgezet werd, dan stoor je wie is. Ze is maar dat het door de tak komt zo aan. En dat is nou hierin. Nou, dat is een goed plan. Ik zal het even zien, Sonny zeggen. Oh, wacht je. Mij kan u nog eens om eens geven te bezegelen in mijn bakje koffie aan een limoncello. In La Vita in Berna. Nou, graag, door het koop. Dan doe ik even wat oorzaak. Vanzelfs. Ik ken trouwens net te lang voor het bloem, want verwacht je naar je hulp in uw zaal. Geen probleem. Sonja en Isabella zullen dus bedrijf oernemen en via de uitbreidje. Liek het dat een fantastisch vooruitzicht door de Vita. Fantastisch vooruitzicht. Sonny! Sonny! Ik ben benieuwd naar zijn reactie. Oors, ik wil eens een goede leer van zichzelfbeheersing. Ja, maar als dat we er. Neem hier op. Ah, sorry. Ik heb een heel goed besteed gehad met Don Ruppel. En wij willen in de Takomsgeerwerkje. Ja, maar als dat we er. En wij besluiten om een jarenlange ruzie achter ons te laten. Dat weet hij niet. Maar als dat we er een ruzie. Hij is hem dan eerst uit. Oh, nee, hier dat dan nog niet. Maar als dat we er ook een ruzie met, wat gaat hij doen? Nou, hier lang waarom wie een Don Ruppel en ik vereren. Echt hier? Waar wie hem van doen om te trouwen. Jimme? Maar hij lijkt voor mij niet goed genoeg. En dat komt bij dat ik mijn paken met Marino Cagliani trouwen moest en door het zien hij te sletten om de oorlog te verkleinen in zijn oer de Cagliani's. Maar als dat we er, je moest hem trouwen. Ja, Maar als dat we er, wie men dan in verwachting. en vanzelf wie ik net niet verwacht niet. Ja, maar als dat we er waren, moest je hem dan trouwen. Nou, dat doen we in de bedretringzaak. Daar is ik niet mis bij. Die hebt iets misschien. Nee, dat is nou nog zo. Daar komt nog wel achter. Ik stil jou even niet dit, Don Ruppel. Maar als dat... Eve! Sorry, wie werken? Wat toch sta je? Weet je nou wat dan praat? Dat je net komen zoekt. Maar ik heb iets aan mist. En waarom heb je eigenlijk komen? Is er wat een complice weer? Stem! Is dat de reden? Dat we er nee vanzelfs net. Maar waarom net? Waarom heb je met mij mee kunnen komen? Ja, maar als dat we er... Nou, we zijn eigenlijk wat een vreemde familie. Een vreemde familie? Hoe moet ik me dat even voorstellen? Ben je net 60's in je bleun? Ja, maar als dat we er nee vanzelfs net. Ga je hem wat verbergen? Ja, maar als dat we er nee. Je bent toch geen crimineel, nog? Als dat we er... Nee, eet niet, poeske. Vanzelfs net. Ja, jou ook toch. Sorry! Eve! Deze is mij. Wat nou?
op in huishouding, beste Saxo. Hartstikke goed begrepen? Nee, Sorry, leven. Ja, maar als dat het. Kom eens even. Wat wist u uit van vrouwen? Als vooral in. Ja, dat wist van vrouwen, famkes. Als dat het de nacht, denk ik. Toen bist toch wel geïnteresseerd in vrouwen. Ja, maar als dat de. Ja hoor. Toen bist toch net, Ja, maar als dat het. Nee, ik ben geen. Maar vrouw, jongen, is net altijd lekker makkelijk. Ja, maar als dat het. Nee. Nee, dat mag leren. Ja? Ja, er zitten soms duiven in elkaar. Ja? Ja, soms is hij ja, ze nee bedoel en krijg je het om. Maar als dat het. Nee. Of ja? Wat bedoel je? Ja, maar als dat het dan, dan krijg ik zei, vooral je ja zeggen, dat is eigenlijk nee bedoelen of krijg wel zijn mond. Boem, ben je nog wat zeggen of? Telefoon, Don Pieter. Oh, mooi. Hallo? Oh ja, ik stuur Sonny wel even langs. Komt goed, ja? Daar. Wij kan de winkel, jongen. Er moet in ieder geval niet zijn beste van, maar hij had dringend wat nodig. Ja, dat komt nou eigenlijk heel minuut, man. Hoezo, dan had toch hier nog niks te doen? Ja, maar nee. Kijk, en het is zo, wij zijn een lietse familiebedrijf, dus de klant Vreunings die is vooraan. En, vind je het niet ding net? De klant met het kapitaal van onze onderneming. Ja, maar als dat er goed. Waar is het? Brunsma die had 4 putjes nodig, maar 3 gram. Ja, maar als dat er ook. Dat- dat- Angelo! Angelo! Angelo, ik krijg heel goed nice. Ja. Jo, hier erop, Don Pieter. Uw zoon is misschien maar kwart nog onder de pan. Hè? Hoe kan dat nou? Huh? Is het wel een vrouw? Ja, en een hele keer als hij beloven moet. Het is Isabel, de dochter van Don Rupo. Hij en ik gaan een huwelijksverband tekenen en het huwelijk van Sonny en Isabel is daar een onderdeel van. Oh, weet het hier misschien wel? Nee, Sonny weet nog van niet en dat wil ik graag zo horen. Ik bedoel, als die vrouw. Ja, zij is wel slijn op gericht en zij vond het heel wel best. Nou, dit is nogal wat. Ik wist net niet dat die Don Rupo een dochter hier. Nou, Jos is dat liefst van Isabel naar het buitenland gestuurd en nou zijn we weer om. En nou dan komt ze hier straks in en dan hopen we dat het liedse vonkje oorspringen zal. Hè? Maar Sonny die hoeft natuurlijk net te weten dat Isabel een dochter van Don Rupo is. Want dan hebben we de avond weer, dat kan niet. Maar, en hij hoeft ik net te weten dat het opzet spul is. Oh ja. Isabella, die komt je straks in om in de kunde te komen. Maar Sonny weet nog van niet. Dus, Angelo, net op praten. Net op praten. Sis, Don Pieter, zit die Isabella, zit die echt in de business? Ja, Angelo, de kerst op die vlog wel aanvielen, hè. Wij hoeven geen buitenstander. Maar ik denk dat Stodelijk alles ons zal doen om het haar zo volle mogelijkheid zin te maaien. Ja. En maaien maar wat lekkers voor haar weer. Oh ja. Ja, oh, dan word ik trouwens eerst even naar het winkeltje, want dan worden we het een heel door miel. Ja, doe dat maar. Want we kunnen haar natuurlijk net de rommel verzetten. Nee. Ja, maar als dat er, dan ben het. Het belangrijkste vind je het, jongen. Sorry, man. Nee, Ja, ik moet je even wat vertellen. ja maar als dat er. Je man had het op mijn koortje gehoord van Don Rupo. Maar als dat er, dat weet ik. Ja, wat je net weten is dat er ieder uur hier komt een huwelijk zit tussen jou en Isabella, de dochter van Don Rupo. Dat er had een Freddy een dochter. Ja, ze had hier in het buitenland wennen, maar ze komt nou bij haar uit in de zaak. Ja, maar als dat er. En nou gaan men en door Rupo maar besluiten dat Isabel en ik maar gaan trouwen maken. Ja, dat had ze besloten, ja. Ze komt Joert even del, maar dan zei ze nog net wat ze is. Ja, zo hoop je hem en Don Rupo dat die heel op elkaar zullen willen. Dat zal nooit een geslaagje. Ik ken dat meestal niet. Nou, dat zal wel slagje matten, want oor dan dwingen ze iemand te trouwen. Die Isabella, die had schieber dat daar zijn. Ja, maar als dat er. Ja, maar als dat er.
Waar je dat toch van eens met dat, hè? Ja. Zo achterbaks, zo gemeen. Zo. 10 gedanken, Anselo. Dat is een echte vriend. Ik hoop, meneer Sonny. Dit is Anselo. Ja. Zo staat nog één ding voor mij van, hoor. Natuurlijk, meneer Sonny. Ja, maar als dat, ik wil net met Isabella trouwen en dat ken ik niet. Hè? Ik, maar je Rupo nooit. Isabella Rupo, haar heid, het uw heid vermoorden. En trouwens, er komt nog bij. En er komt nog bij. Er komt nog bij. Nee, het Angelo, helemaal meer. Sinds kerst die net voortwang als Sonny Carliani, als Isabella hier komt. Hé? Waarom? Dat is omdat het shock werd. Hè? Ik ga mijn leven lang nog nooit eens jongen die zo'n shock weer deed. Als ik zo'n shock weer, dan ging er al lang naar maken. Oh ja? Ik vind het eigenlijk slim dat zo'n shock werd, of? Nee, zelfs net. Dat gaat van mijn huid. Je maakt bij wie ik als zo'n shop dat oren bijna wil omheen. Die mem, hè, die boem me altijd een stuk vlees op mijn nek. Ja, oor de hoen net maar mijn bed. En als ik bij het huis wachten was, dan moest ik het huis zien, maar door wie twee hield nog van de bik. Dat is juist nog hoor. Dus als Tony naar voren is, als Sonny Carliani, als Isabella hier komt, Ja. zullen we dat mens hier nooit weg. Oh, ja. Dit koe had best dat je wil er eens net werk. Die dochter die in de broek, was Ja. het daar zo. Ja. Oh, maar wacht eens even. Je man. Oh ja. En wat is dat? Die moet mee met Sjen Schofke huis te krijgen. Hè? Oh, maar wacht even. Die is er nu uit verklaard, want ze zal die urinekomst maar door Rupo bezegelen. Als dat komt er goed uit. Ja. Dan zal ik eerst die bestelling verbrengen. Ja, is goed, meneer Sonny. Anslo, Ja. dat komt helemaal goed. Dat is een fantastische toneelstuk. 10 raak, meneer Sonny. Ja? Ik ben Kelly en ik kom voor de baan. Oh, correct, ja. Kelly Timmersma. Ja! Randstad had mij gestuurd. Ja? Je binnen dus net. Ja, wist, ik ben Sonny Carliani. En wat had ze hier op te zieken? Nou, op kantoor zijn ze dat je werk voor mij wie. Werk! Voor zo'n nozel vanker als hij. Wat zullen ze nou allemaal, hè? Wie schoent met te strekken? Nou, nee. Nou, denk zo bij jezelf, dit is het als joch! Ja, nee! Wat is met waar je niet zijn op de vanker? Doe dan net een extreem week overal hier, hè? Dan maakt ze nog van een luksprekken dat van de woorden op mijn kuppenbrukka. Maar dat is dus. De innerlijke schoonheid zit van binnen, is dat zo? Dat is dus. Nou, vanker, dan denkt u nou als ze dat mijn binnenkant er nou maar roerend zit aan mijn binnenkant. Kijk maar beter maar die potten geen watje, vanke. Ik ben Xavier. Bed horen op, zeg. En nou, in huis, stop, go! Ik zeg je nooit weer een stapje, dus doe jij er nog voor mij. Ik ben Xavier. Wat is er nou, Angelo? Oh, en jouw huid, Donavita. Ik ben Xavier. Oh, die zit op het huisje. Ik zal hem er komt wel even naar rijden. Nou, ik had respect voor jou, Donavita. Ja, hoe jou je thuis met die geniele oude huid omgeeft. Nou, er ben net protten die dat doen uitdagen. Nou, ik zie wel motten, hè. Er is net een enkel rest huiswater habbel. Nee. Ik ben er weer! Ja, ik kom er hoor. Ik ben er weer! Ik kom er hoor! Meneer Sonny? Ja. Angelo hier, meneer Sonny. Ik heb goed naar. Het is regel. Jouw probleem ben opgelost, meneer Sonny. Ja. Ze is je west en ze is jankend met voeten. Maar de stuk tussen de voeten, meneer Sonny. Ja. Daar zou je ook geen les meer van hebben. Nee. Nou, man. Nee, die had helemaal niet het merken. En die is nog in bij je paken om de kont uit te varen. Ja. Is goed, meneer Sonny. Ondaag, meneer Sonny. Ja. Dit is toch
geen dwang. Daar is toch heel dan gelijk aan. Het wordt heeft niet als je niet chest neemt. Dan wil je maar zelf te handelen. Ja, dat bedoel ik net, Heid, maar wij krijgen die versterking, Joert, want dit ken ze allemaal net. Oh, Ja, er wordt niet een steward van Randstad. Randstad? Wat is er, wat is er? Oh, nee. Weten ze bij Randstad wel dat wij een speciale familie zijn? Ja, dat gaat zijn, hè? Doen ze dan het moeilijk over? Nee, dat doet hij heel dan net moeilijk voor, dus ik krijg je het wel zelf. Dus de tinken was habels. Een leuk, donker, crimineel, net crimineel. Ja, Angela, wat stiest op dit nog te droom? Oh, nee. Ik denk dat toch een woordje moest. Oh, ja. Nou, doe dat dan. Ja, is goed, dan het Fripa. Hai, dan zet ik jou nou even bij de tuindel. Dan kan je mooi even naar buiten zien. Nee, zet mij maar bij de tuindeur. Oh ja, dat is ik zo. Wij hebben misschien maar pakken wel een bruiloft. Zag er dan weer op mij trouwen? Nee. Marino is dan nog maar correct die. Ja, maar ik net, Hai. De zoon die zal wat trouwen. Sonny, waar wil die nou haar? Isabelle, de dochter van Don Lupo. Dan heb die dochter van die misselijke pizzafretter, hè? Net als stil van. Heid, zij komt bij haar Heid in de zaal. En, Heid, de ouders die haar bij bijlijn. En zij zullen nog leiding aan de beide familiebedrijven. Isabelle heeft een goed stuk verstaan. Dus, zij zijn leiding aan die beide zaken. Nou goed, maar weet je de zoutdruk van op de hechte? Ja, zeker, natuurlijk. En wij hebben dat natuurlijk regelen, hè, Don Lupo en ik. Nou goed, door zoals van Wieter was dorst. Wanneer gaan we naar het gemeentehuis? Ja, nee, we gaan nou nog net naar het gemeentehuis, want ze gaan we kunnen nog met die strofen. Dus, Door zoals van Wieter was dorst. Maar kom net bij mij aan als het fout rent, hè? Want die Rupo's die ben lieke met de vertrouwen. Wat was de regering op ja, ik zal jullie nou even verklaren en dan zullen wij de zaken maar zien twaalf beter even bespreken, Don Lupo en ik. Sjoch, nou eens. Mijn liefste voor de jonge liefstekes, mijn Jerms. Feest bij de familie Liester. En wij komt daar aan, Heid Liester. Jongen. Maar waar is daar? Felix Ashdel, de zwarte kater van de familie Carliani. Nou, even wachten, jongen. Nota's lang. Heid hem en die. En de jongetjes, die zullen verhongeren. En de grote winnaar is Felix Ashdel Carliani. Bist u het Franske van Randstad? Ja, meneer. Die is naar je help in huishouding. Ja, meneer. En hoe is het nou eigenlijk, Vanke? Oh, even, meneer. Even. En ze wil zijn dat wij een speciale familie binnen. Ja, meneer. Ja, want als krijg als u in het drugshandel zit, is het zelf ook niet de waast in huis ergens. De drugshandel? Dat stoort hij dan net. Nee, vanzelfs net. Maar, weet Sonny dat ik? Vanzelfs. Sis, kist hem Sonny. Nee, vanzelfs net. Maar, op kantoor zijn ze dat hij de baas weer. Sonny de baas? Nee, het is net een al te groot lachtje, hè. Het is een crazy jongen. Maar om je de leiding te hebben, dan moet er meer kwaliteit staan. Simon die heeft nou de leiding, maar als hij straks met Isabelle trouwd is, zal zij de leiding nemen.
Waar is Isabella? De intellectuele dochter van een collega van ons. Wist ze nog vereeuwen? Dat is toch helemaal net nodig. Oh. Verhelen bestiert bij u ook net. Dus hij zei altijd, als vlinders in de buik hebben worst, steekt maar een roep in die reet. Lopen getrouwd, dat is toch helemaal nergens voor nodig. Als ze net lopen getrouwd binnen, dan hebben ze toch ook nog iets voor te vechten zien. En komt de leerde net, dat hindert toch ik niet. De volle slimmere dingen in een braad als dat. Ja. Maar nou vanavond voor is Sonny. Ja. Gisteren maar in een kamer van. Ja, mijn kamer, dat die heeft iets, het slachtplak. Het slachtplak. Ja, daar martelen en stroepen wij de vijanden van de familie. Dat ook zast ervan opzien. Ja, in de hoeken, hè. Daar hing het nou wat oud vel. En daar nog wat bloed aan de muren. En er weer nog wat bompjes hier. Bompjes? Kom maar in, Galema. Goeie. Goed. Galema, UWV. Oké. Galema van het UWV. Inspecteur. Dat vind ik jou een leuke baan, meneer Galema. Meestal koeioneren. Heel leuk mevrouw. Wat kan ik verder van? Ik zou graag even met Sonny Carliaans praten willen. Dat is mijn zoon. En waarom Sonja maar mijn zoon praten willen, meneer Galema. Sonny is al 18 het opkomdagen voor het beteer dat wij vooruit nog gingen. En dan zullen wij hem binnen die kwestie matten als hij net een goede reden voor op jou kent. Oei, dan hebben we maar beter naar het westen verhuizen, want daar skorsen ze net zo gauw. Waarom? Grapje, meneer Galema. Ja, Sonny de Ziel zou wel werken rondkomen. Hij moet er even een budget van. Maar ik kan je spieter nog net gezelschap houden. Want ik ga het nogal op. We verwachten jullie de nieuwe help in de huishouding. Dus, meneer Galema, als je ook hier even een wachtje willen. Dat is heel vriendelijk voor jou mevrouw. Slim figuur. Hier het hanken. De jeugd van Sint-Wurg is ik volle hutten, minder hutten dan wij die in de industrie. Wij waren er nog net goed van. Drink eerst maar wat weg, hè? Ja, de troep wil opruimen, hè? Dat doen we net voor die. Die wiefmik. Oh, Don Bruno. Daar zoekt maar net heen gaan. Hoe dan het? Omdat hij de nieuwe help in de huishouding stiert te spaaien. De nieuwe help in de huishouden? Ja, ik Randstad het als steward en ik heb maar al het in en oor uitlijn. Nou, dat ga je dan heel goed doen, Don Bruno. Maar let het dan nou verder maar aan mij hoor. Ja, maar ik ben er een klein mee, hè? Hey, oké, naar jouw kamer gaan. Hé, Lapsakee. Oh, dit is jou binnen de nieuwe help in de huishouding. Oh. Ja, meneer. Nou, had het kantoor jou stuurt? Ja, meneer. Oh, hokkerkantoor? Huh? Randstad, Adecco, Uniek, Manpower. Adecco, meneer. En hoe is het nou? Even, meneer. Ik ben nog een superfan, zowel van binnen als van buiten. Ja. En van vrouwen likkertij, maar weer heel dan weer. Ha! Oh, En nou in huis uit, hast het begrepen? oké. Want ik ben de grapte, hoe het steenberen. Sorry, Galliani! Ja! Meneer Carliaans is Ja, en waar ben je ook? Galema van UWV. Jij bent met mij 3 lid. Ken ik jou even te wet? Nee, zo, ik had druk, dat zo toch? Wat is er gebeurd? De helft
help in huishouding eens even flauw vallen. Ja, ik ken die jonge bed er maar eenmaal bij het ligt. Nou, dat is net zo'n gek idee. Dat zal ik voor dadelijk eens even doen. Dan zal ik even helpen. Nee. Gaal me niet. Nou, ik keer jongen even even op. Nee, ik kom je straks zo helpen, meneer Gaalma. Hè? Ik kom zo bij je, hè? God, en dat wil nou de zaak goed hebben. Hier is kroken, hè, ze valt al flauw. Dit is best. Nou, nou is jij. Het is ik niet permanent dus. Nou ja, goed. Als het net dacht die van Don jij dan rup ook. Zoek het nou wel eens proberen hoor. Nou, manier, nou zeg ik al net mijn leer, die jonge gasten. Maar als dat de paarden, wat is er gebeurd? Ja, ik denk dat Angelo de Egen net goed hier hier. De nieuwe help in de huishouding bracht hem wat van het centrum. Eerst naar je help in de huishouding. Ja, Waar is ze? dat weet ik niet. En waar is Angelo? Dat weet ik niet. Daar zoekt me net in de keer, meneer, sorry. Ja, maar als dat de, waarom net? Er zit iemand van het UWV op jou te wachten. Maar als dat er een van UWV. Ja, zeker was hij geen heilige vent die alleen nog maar zijn eigen business kunt. Nee, ja, ze kan gewoon pakken! Als dat er wie dat nou reden gaat. Problemen, meneer, sorry, problemen. Problemen? Isabelle Rupo is hier. De nieuwe help in de huishouding is Isabelle. Maar als dat er, ik zag dat die er al uitburger is. Ja, dat dacht ik, maar ik heb je verzet. Dat snap ik niet. Dat vroeg ik dat ik eruit werken ga, dat wie de echte help in de huishouding, zij wie stuurt door Randstad. Maar omdat ik net wist dat er Joert de nieuwe help in de huishouding kwam, zo dacht ik dat het Isabelle weer. Ja, maar als dat er, en dit is nou de echte Isabella. 100% wist. Meneer Carliani? Ja. En dit is Angelo Mikkelsen, meneer Gaalma. Een zwart. Een maaiwerker van uw mem. Ken ik jou even terug? Nee, nog even een momentje, Gaalma. Hè? We komen straks bij jou. Ben je ook die fan van het UWV, hè? Ligt het helemaal nergens op. Als ik jou in mijn kamer krijg, hè? Pakken, ze kan wel! Nou, Ja, pakken! Uw spaak is altijd niet de waarde. Meneer Gaalma. Ik kom straks bij jou, hè? Maar als dat er, hij denkt nooit echt op mij. Ja, en ik zei dat ik Joby had hij dat jet. Maar als dat er, en waar is Isabella nodig? Die lijkt even op bed. Maar als dat er, wat doet ze daar? Ja, ze is flauwval. Dat ze daar maar even duidelijk. Maar ik had er net oor zitten. Ja, want zo, ik hoor net zo van die vrouw. Maar als dat er, en Isabella, die denkt nou ik naast op mij. Ja, zou het al praten binnen. Ja, maar als dat er, dan moest hadden ze gauw mogelijk uitwerken aan. Is goed, meneer Sonny. En daarna werkt is die gauw, maar van de UWV trekken. Is goed, meneer Sonny. En daarna heeft verzorgd op pakken. Is goed, meneer Sonny. Dan zal ik eerst naar Randstad, dat Vrommeke ze wel om centen houden, hè? Ja. En zien dat er om misverstand is. Ja. Hoe heet ze? Kelly, meneer Sonny. Kelly. Meneer Carliani? Ah! Nog even geduld, meneer Gaalma! Wie is dat nog? Net de leeuwen. Isabella. Isabella, wat een prachtige naam. Ja, ik weet het. Ik ben Johnny. Sonny. Nee, Johnny. Sonny. Johnny. Oh, Johnny. Ja, Johnny. Ik versteer Sonny. Wat wist u, Isabella? Waarom ben ik daar nooit jelletje in gegaan? Laat ik niet. Ja. Ik ben Isabella en ik werk als redactrice voor het programma Elke Nien is een ster. En ik ren mij tal van collega's door de strips van geschaafde plakken. En zo nou en dan klopje we aan en levert een prachtige televisie op. En de golden brachten die hierheen. Ik zeg bij en ik dacht, wat stutaire, crazy fit. Isabella, daar is nou de uitjoost, hè? De vrouw van mijn dream. Een kreeskopje, een mooi voorkom
En een lekker kontje. Bedankt. Maar dat is net verkeerd bedoeld, Isabella. Ik word daar alleen nog maar weten letten dat ik daar heel dat zitten zie. Ik zei het, Johnny. Wie is dat echt? Ja, Wauw. het spraakgebrek van mij, dat valt haar best wel klaar. Dat staat in ieder geval niet zo. Hey, ik sta maar hier al met. En dat is ik, het valt best wel wat taak. Oh, Isabella. Was nog maar met trouwen, Johnny? Trouwen? Maar jij? Ja. Mag zelfs. Wanneer? Joet? Doe het. We kennen elkaar hier al met. Wat zoekt dat? Als wij trouwd binnen gaan we 10 genoeg om elkaar kennen te leren. Dat is dat. Ja, ik wil met die trouwen. Geweldig! Worst ik ben? Ben? Ja, du wist wel, van die liefste dingetjes. De rest komt. Nou, eerst eigenlijk nog net. Waarom net? Nou ja, omdat ik zelfs correct een band weer wist. Maar ik wil wel een putje aan. Een tuut? Ja, ik wil die oren op putje, hè. Van al die leven, liefste tjensjes, over die prachtige knibbels. Dat het in betover in de buk. En nog alles wat er tussenin zit. Oh, Isabella. Ik wil die putje op die 2 bijzondere basten. Hoe is het dat? Ik had verteld. Ik wil die vierde lippen slikken en die Maar ik nozen. zeg in En die striel in de ene en die hemels hier. Ho ho, Johnny boy, even geduld. Maar ik ken... Net wachtje? Nee. Hey, ik ben fatsoenlijk met brat. Dus ik denk echt dat het beter is dat wij wachtje ontwet trouw vinden. Maar ik wil no. Ja. Hey, die is af, want die is zo even met de tuin, koele stouw wat aan. Bel je ik ondertussen nu hij even een goede meisje te vertellen. Doe het. Klojo. Ik mis die no al. Doe maar een mooi gedicht voor mij. Ja. Ja, hij voor mij. Nou te slagen, hè? Hij is als een bakstier voor je val. Nee, smoor brillen. Nou, en nou komt het beste meis. Dan zullen jullie nog trouwen. Is dat fantastisch? Nee. Nee, hij weet net wat ik ben. Ja, het wel zijn dat Isabelle hier. Nee, hij heeft niks in de gaten. Hij denkt echt dat de leerder van beide kanten komt. Ja, nou, zit het al vers met je domme Pieter en kom je dan maar gauw in. Ja, hoi hij. Schatje! Eerst Johnny. Jo, is echt geweldig. Nou, ik heb hij bellen en hij is de eerste dat we Joet nog zullen trouwen. Oh, dit wordt echt de mooiste duif in die lippen, Johnny Carliani. Maar ik ben Johnny Carliani net. Pardon? Ik ben Johnny Galema. Johnny Galema? Hoe de fuck is Johnny Galema? Johnny Galema van het UWV. Waarom restaurants in mij zijn dat is toch Johnny Carliani die is? Dat had hier aan zijn. Dat Het gaat is, toch bos zijn? dat is net hier en het is Johnny Carliani en geen Johnny Carliani. Smarige heftig. Wat zie je dit? Dat is net met mijn trouwen wordt. Nee, in geen 10.000 hier. Geen hier op mijn Holland United om mij bij te trouwen. Johnny Galema van het UWV. Maar we horen toch van elkaar? Breng hem lekker verder je oksen. Dan voest me dan crazy vent. Jo, een crazy vent. Jo hast een hele lietse noos. En mal je mijn lietse nozen, ha meestal ik maar een hele lietse. Ik had je liedje vol. Jo hast een lietse noos en een akelige ambtenkop. Dan vis maar je net uitlijstje, hè? Ik liep maar net uitlijstje, Isabella. Is me je? Ik liep je net uitlijstje. Isabella?
Isabella. Lijkt die. Wat is hier aan de hand? Ik hoop je dat het alleen maar flauwval is, meneer Caliani. Waar is flauwval? Zij! Ze zei dat ze van het televisieprogramma weer. Hier aan de hand, zit alleen flauwval, dat zei hij. Ja. Ik viel geen hersenslag meer. Ze is neer. Deer! Ja, neer. Deer. Deer. Maar ik hou van haar. Het is een crime passionnel. Nou, dat maakt het haar net met de dier, meneer Galema. Ik hou van moord. Ik heb in Isabella's moord. Wat? Isabella. Ze zei dat ze van me houdt. En we zullen trouwen. En ze had haar Heidegger bellen. Die komt hier aan stuk nog heen. Isabella? Ja. Maar toen zij de gaten kregen dat het Sonny Caliani weer, toen was ze lelijk en lagen zij me uit. Zag zij dat jou zo'n Italiaan weer? Ja, ik denk het, want toen ik zei dat ik Johnny Galema weer, toen woest ze mij niet meer. Maar hoe kwam zij er nou bij om te denken dat jou Johnny Caliani weer? Hajo, dan mijn namen brukt, meneer Galema. Ik zoek het door, meneer Caliani. Maar jou binnen Sonny, ik net. Huh? Ik ben Sonny en dat ben jou net. Wat ben je dan eigenlijk? Ik ben de naaie hulp in de huishouding. Jo binnen de naaie help in de huishouding geen lal hebt, want die had troffelijk te vallen door de stoel. Dus dat ben je. Ik ben Eve, de vriendin van Sonny. Vriendinnen. Meneer Sonny had net niet zijn vriendinnen. Dat had er wel, maar dat moet ik graag stilhouden. En ik begreep nou wel waarom. Wat ben je jongens? En waarom zit je dat je Sonny eten? Ik ben Angelo Wikkels. De capo van de familie Caliani. De capo. De capo. De capo. God, dat moet natuurlijk alles uitlijnen worden, hè? Haat van de huishouding, soldaat, lijfwacht, toezenpoort, oprommer, voorbroeder. En oprommer. Ja, ja, Spieterkanaal binnen de laatste tijd net zo volle opdracht meer weg. Dus ja, de laatste dat we hier nou, dus haast van jou hier in. Dat wie trouwens een politieman, die krept zijn neus dat hij dit in uw zaak moet stellen. Zitten. Zeg zien. Lichamen wat er af en toe is, hield hij het naar de groen. Nou ja, goed. Dat zal meneer Sonny ook dat ik al wat verteld hebben, net zo. Ja, dus. Ik kwam uit de politie. Ik kwam mezelf voor, ja. Nee, de politie? Wat, helemaal niet bij de politie. Om wat te doen? Hè? Waarom net? Je had echt geen idee waar je voor je hebben meneer Galema. Nee. Je had Isabella Rupo om het leven gebracht. Isabella Rupo is een dochter van Don Pietro Rupo. De godvader van de op eenheid grootste maffiafamilie van Opkrieken. Op hier naar Grusten. En dan had ik zeker weer wijzen dat ik de Grusten net erover ga. Nee, meneer Galema, want dat binnen wij. Wij zijn een familie met een grote F, meneer Galema. En Jo zit in dip in de shit. Heel dip in de shit, meneer Galema. Website. We zitten hier al een dip in de shit. Je moet me helpen, meneer Michels. Dit probleem vreet om een creatieve, intelligente aanpak, meneer Galema. Ja, dat mag je net bij mij wijzen. Ik werk hier bij de UWV. Don Pietro, jij dat zijn dochter in dit huis is vanmorgen, dan mag ik niet alles even kant. En dat het licht nog ergens dumpen. Nee, dat ken het. Want ze had maar een hype bellen. En haar hype weet dat zij er is. Hè? Zij zou goed in de kunde komen. Maar meneer Sonny, Don Rupo en Don Pieter hier aan mij kan uitpraten dat zij maar kan trouwen zoen. Ik geloof dat ik nog maar rustig in. Ik bedoel, ik wil dat ik niks met de ziekte. Jo, hield dan nergens in de juffrouw Eve. Want Jo zit een liekenjep in deze shit als wij. Als die Don Rupo erachter komt dat meneer Sonny ik nog een vriendinnen had, die ik als een keer op een stuit van de boord in het huis weer, dan is die vriendinnen waarschijnlijk de eerste waar die achteraan biedt. Ja, maar dat hoeft hij toch net te weten? Nou, ik houd er zo op dat meneer Galema hier zit net stil, hoor ik het, als Don Rupo hem in het stuit van de
Dat denk ik net. Ik denk, juffrouw Heet, dat meneer Sonny echt wel van je houdt. Ja? Ik denk dat hij dan daarom mij vregen had om correct te doen als ik hem hier. Om zaad die Isabelle de schrik op de leertijd en je mij te krijgen. En dan wie me trouwens ook geslagen. Wat ik er zo sjoeg aan de nacht. Ja, inderdaad. Je bent met mijn christen net. Let me nou eens even uitdenken, hè. Als dan knalt door Ruppel je nu zo bij de kortste kerendel, hè. Alweer met de eerste beste Patrice. Jo, juffrouw Eve, meneer Sonny, Donna Vita, jo, meneer Galua, ikzelf, Elsevier. Men! Nou, ik denk dat je bij me helpen kan, meneer Galua. Als je dat kent, is dat wel de familie Kajaan. Oh, sorry. Ah, gelukkig. Ja, maar als dat er wat is er is. En waar ben je dat? Het is al goed, meneer Sonny. Het is helemaal niet goed. Nou, ik bedoel dat wij weten juffrouw Eve is en dat zij weet waar wij willen. Oh, sorry. Poeske toch. Ja. En waar is dat? Is dat Isabella? Ja, meneer Sonny. Meneer Galua hier had een levenslangs kost. Sinds neer. Wat zo'n trouwen? Potverdik. Ja, zij dacht dat Jo het weer, meneer Sonny. Hij was vereerd op haar en zij speelde speeltje van mij. Maar toen zij in de gaten kreeg dat ze haar verzint hier, woe ze hem niet meer. En toen had hij een spot. Ja, maar als dat dan had je het 3 minuten. Ja. Dat is gewoon hartstikke min. Die gewoon een pizza fretten, die maakt het allemaal van kant als die weet dat Isabella je deel heeft. Ja, dat ga ik als haar. Maar we moeten haar krachtige stap voorwezen. Als dat hoe moest dat gaan? Wacht eens even. Ik ga een idee. We moeten correct van als die Isabella nou lebt. Als Don Ruppel hier dan komt en ze is gewoon nog geen leven. Nou, dan kan hij u zeggen. Net de schuld, ja. Ja. Wij laten jou en die Isabella joer naar saberen maar elkaar trouwen. We trekken wel in zo'n trouwjurk aan. Waar is net doorheen een kerstje, maar zo'n ding. Die was voor de hol. En dan denkt Don Ruppel dat Isabella nog leeft. En dan moffelen we Don Ruppel en Don Vita even zwart in de keuken of in de tuin. En dan verwisselen we de valse Isabella voor de echte Isabella. En dan zeggen we, Susanne maar Delphon. Dat is een fantastisch idee, Hanselo. Ja. Zo shit wel weer, hè, dat ons joch mensen net heel bovenloos binnen. Waar vinden we zich gauw een bruidsjurk? We kennen die van Donna Vita opdrukken, die hingen op zolder. Maar als dat, waar speelt Isabella? Ja, juffrouw even zelfs. Nee. Ronde. Nou, omdat Paken denkt dat ik de nije help in huishouding ben. Ja, maar als dat, het is Eva schuld, hè, dat Isabella deed is. Nou, Kelly dan eens. Sis, meneer Sonny, ga je nog met het uitzendbureau wist? Ga je die Kelly nog getroffen? Ja, maar als dat, ik ben er wist, maar nee. Er stond een badje op het door, uitsluiten, ontzonderlijke reden, ik kon het aan beleiden. Ik ga een EHBO-cursus volgen. Ik zoek Sisse kennen dat ze het mogelijk komt. Het kregen het, omdat het haar allegear te volle waren. Ah, ja. Maar, waar speelt dan die valse Isabella? Oh nee. Oh ja. Oh nee. Ik ben fantastisch gehaald, hè? Maar dat ken ik toch nooit? Ja, maar dat was natuurlijk wel. Ja, hij wil nooit toneel spelen, steekspelen of zo. Jawel, nou, ik speel altijd de ezel in het Christverhaal. Dat is geweldig, vind ik allemaal. Ik ga nog nooit vrouwensrol spelen. Maar als dat dan, dat is jouw eerste keer. Nee, ik weet het niet, hè. Hé, meneer Galema, dat weer een plooit om net naar jou verlet, hè? Jo, opera! Hé, maar wat zeg je dat die spel hier wij krijgen, meneer Sorry? Les al maar in Mikator. Ja, Galema, help me even, help me even! Stel de vang, upsakee! Ja! Goed gelopen! Sorry, net hier! Sorry. Nou, begreep ik ergens te nooit dat door die familie vertellen moest. En we hebben niet in het thuis gehandeld. Ik bedoel, drugshandel? Maar als dat we er voor het drukte pad wil, hè? We doen wel eens in de vrouwenhandel, de wapenhandel. Maar drugs is toch wel eens een koor beste om wat samen te zetten.
Ben je dan een echte traditionele ouderwetske Italiaanse maffiafamilie? Ja, maar als dat we er eerst zeker. De familie van ons Heid, die komt van een streek uit de Po. Van de Pauline? Van de Po. Van de Pompillon? De familie van ons Heid, die komt in Liedsdorpje in de streek van de Po aan de voet van de Montfison. Oh. En je merkt? Haar familie die komt uit Frankrijk. Uit Po. Po. Oh, uit Po! Net uit Po! Uit Po. Po. Popolaska. Oh, uit Polaska. Geen Polaska, Popolaska! Oh, sorry. Waarom heeft me dit nooit eerder verteld? Ja, maar als dat erom dat ik dat net zo goed doorde. Waarom net? Ja, maar als dat er omdat bang niet. Bang ervoor. Ja, maar als dat is dus mijne met houthoest, of dat is dus voor hier hoest. Dat zou ik nooit waan. Echt hè? Echt net. Nee? Nee, nooit. Ja, maar als dat er, maar waarom net? Omdat ik die graag mij zo niet. Ja, maar als dat er, Poeske, ik hou van die. En ik van die beerken. Poeske, bergen, het ligt je wel een beste teun. Ja, maar als dat, als er hier een reden had om je net lijntje bij jou voor meneer te halen, hè? Sorry meneer Carliani, het schiet me. Ja. Meneer, sorry. Jouw man komt erom en ze shot er heel gelukkig uit. Ja, maar als dat er nou nog wel, ja. Oh, wat moeten we nou? Gewoon rechts op doen, meneer Gaal. Wacht, dit hebben we gezegd. Rechts op doen. Oh, Sonny. Ik ben zo blij dat je nou de wieren voor haast. Oh, is dat ze? Oh, de ziet er fantastisch uit. Oh, dat is niet zo mooi. Oh. Ja, maar dat, Oh, hè? de ziet er zo intelligent uit. Oh. Men, Oh, dat is wel de wieren voor je Sonny, hè? Ja, Dat hè? weet en alles. Ja. Wat is er, jongen? ja, maar als dat er, dit is Isabella net. Oh, Ja, maar als dat er, dit is Eve, de nieuwe help in de huishouding. nou, ik weet zo net wat er aan hem markeerde, maar do, maar is Sonny, nou, ik moet er net aan denken. Waar is Isabella? Die lijkt even, die is even boven. Ja, aan een verklaring. We hebben krijgen nog met gemeentes bellen en we kunnen nu nog wat terug doen, hè? Joet, nou, waarom ze hurt? Ja, maar als dat er, omdat we Joet nog bij doen zonder te zondigje, hè? Ah, dat is mooi, jongen, dat je daar rekening mee houdt. Ja, maar als dat er, ik ga nog mee goed, nice. Isabella doet mem haar trouwjurk aan. Oh, dan moet ik naar haar kant. Nee, dat kan het. En waarom net? Maar als dat er, omdat Isabella, die wil net dat in haar show. Nee. Oh, binnen je hem echt vrede? Ja, maar als dat het vanzelf bent. Het is krek als steen in. Po, po, Portefeuille. po, Portemonnee. po, porin. Met porin eten. En ik denk maar veel sjen en roepen kennen, hè. Dat is mooi, jongen. Ik moet daar nog wel wat vertellen. Oh. Isabelle is de dochter van Don Rupo. Ja, maar als dat we er nou in. Ik bedoel, echte leerder is het net zin horen door een eeuwenoude familieruzie, hè. Dat vies toch net slim? Vanzelf net. Ah, mijn leven, jongen. Correct, Romeo en Ah, doe die stil en kom bij mij naar de keuken. Dan zullen we eerst even wat lekkere hapjes, meneer Maatje. Don Rupo die zal nou even wat aan het opfrissen en die komt straks in de voet. Doe het, Tom. En wat moet die galema van het UWV in nou nog? Nou, die zou je correct maar. Eerst net samen meneer Galema. Nee. Nou, daar wordt het dan in maar goed, man. Want ik ken zo'n prachtige daar is dit. Net meestal moet je zou niet in verneren. Nee. Ik viel het net te zitten meneer Carliani. Ja, maar als dat er. Zo wil je nou je kont er net voor mij, hoor, meneer Galema. Nee, zo wij hoe je net de bak in, hè, als je er alles uitlekt. Maar als dat er. En misschien zitten we wat meer voor jou in het vet. Hoe bedoel je ook? Ja, maar als dat er. Je wilt dan net zeggen dat je hier leven lang
Bij het UWV werken willen we ook. Voor ik weet, ben je zoer allemaal mee aanbijen. Dus, als je goed je best doet, had ik misschien wel een mooi plakje veel binnen die nieuwe organisatie. Zo, ik wil hier wel maar werken, hè. Maar ze herkennen me toch om die stem? Maar als dat wil, je moet vanzelf wel mijn vrouw in stem praten. Ja, maar dat bedoel ik net. Ik ga door mijn lichte listeling. Maar als dat wil. Ik ga me nog nooit zin houden door mijn spraakgebrek. Spraakgebrek? Dat wist ik net. Ja, maar als dat wil. Ik heb al van hem in de geboorte. Ik ben er gewoon uitvallen en met de kap op beton teruggekomen, 6 Maar, op scala had ze me altijd tegen een centje leert om wat makkelijker op gang te komen. Jammer als dat het is. Jammer als dat we En dat betekent? Jammer als dat het is. En nou ga ik eigenlijk alleen maar les, maar wil niet met de po beginnen. Ja, dat probeer ik zo goed mogelijk te helpen. Oh, ik denk net dat de stadsvent mijn listeling verbeterd is. Nou, gewoon een beetje je best dan werkt het ervan. Ja, als ik beter mijn best doe, wordt het alleen maar slimmer, dat listeling. Ik ga de kracht van een positief nadenken van meneer allemaal. De kracht van een positief nadenken. Mijn logopedisten zeiden altijd zeg maar, dat ik er zelf voor 100% voor gegeven heb. En dat ik bij mezelf zeggen moet, ik wil het, ik ken het, ik doe het. Ik wil het, ik ken het, ik doe het. Johan makkelijk praat, meneer Carliani. In ik wil het, ik ken het, ik doe het, komt in geen enkel woord de letters po voor. Maar als dat zag ik het nog net dus jong. Misschien wordt mijn S-klank zoek ik net de volle broeken aan. Nee, ik zal niet eens je best van. Meneer Sonny, ik denk dat we nou echt omaatje matten. Maar als dat we de hartelijk aanslopen. We zullen je Rupert letten wat de Carlianis bent. Ja! Ja! Ik wil het, ik ken het, ik doe het. Dit wordt helemaal neer, hè, meneer Weer. De meisje van jezelf heeft wel een sneu figuur, hè? Ik kan het niet helpen. Ik kan het net helpen, ik kan het net helpen. Dat is nou correct wat ik bedoel. Oh, wacht eens even. Ik hou wel wat voor jou. Hier, snuif dat maar op, dan zult u weer op de futtendags hier los. Dat is toch geen cocaïne, hoor? Ja, zelfs in dat cocaïne. Zo, hier achter de schilderij hebben wij de geprepareerde poetsjes. En, dan moet je eens even opletten. Hier, in het televisietafstel hebben wij de haat voor hier. Geen hartstikke ziekte zijn. Nee, dat is vanuit toch? Ja, nou, snuif ik gauw op en dan zult je weer op de futtendags heel los. Ik weet net hoe ik het warm had. Jezus, heel simpel, hè, zo. Jo, snuiven maar het ene neusgat, dat ene linkje op. En met het oren de linksgat, dan snuif je gewoon heel simpel samen. Dat orenlinkje op. Of het moet zo wezen dat je het leven anaal krijgt. Nee. Goed. Nou, zo. Goed, meneer. Geduld, meneer Gaalma. Geduld, hè. Dat komt nog wel. Dat nog even. Shit, meneer Gaalma. Wacht je even in de tuin. Ik moet dat even afhalen. Ga je even naar de tuin. Ben je jouw Sonny Carliani? Ja. Hij had dit van kunt komen. Nou, uit school, dat is wel een groot wet. Ben je Carliani? Ja. Ik heb jouw Caesar Ja. En nou in huis zit, jouw stomme kool. Zo'n jou dan net naar het school vieren. Ja. Dus daar hebben we toen
school gaan. Ja, Met je excuus aan, meneer Galliani. mijn excuses, mevrouw. Kramer. Rita Kramer. Mijn excuses, mevrouw Kramer. Oom Kelly. Mijn excuses, Kelly. En kennen jou mij nou een goede reden, Jan, waarom je Kelly zou behandelen? Hè? Nee. Meneer Galliani. Ja. Wij van Randstad, wij doen ons uiterste best om voor al onze klanten, onze werkjouwers en werknemers, zo goed mogelijk te willen wezen. Begrijpen jullie dat? Ja, begrijp mevrouw Kramer. Jouw man is een paar dagen geleden bij ons op kantoor geweest. Mij de vraag of we voor je een help in de huishouding zitten gewoon. Correct? Correct, mevrouw Kramer. Maar je protte mond, binnen wij erin slagen om iemand met de juiste kwalificaties te vinden. En wat gebeurt er? Ze werd uit school. Correct, ze hebben uit school. Ja. Maar dat zal niet weer gebeuren. Maar dat zal niet weer gebeuren, nou. Ja. Dan is vanaf Joert Kelly hier sinds als help in de huishouding bij de wettelijke proefperiode van zo'n dagen. Ja, maar zo dat... Wat? Ja, maar. Nee, niet, mevrouw Kramer. Dan moet je nou Kelly aan het werk zetten. Oh. Hallo, Kelly. Nou, goed. Dan zit ik daar helemaal gauw aan het werk zetten. Alles goed. Dan mag je wel even... dan mag je wel even paken verzorgen. Zo, hij had een paar krampjes oproem. En hij had prijsjes door nog het zagen. Zo, het kan wel eens dat hij nog een beetje duf is, hè. Geen daar maar even heen, hè. Zo maar even paken, hè. Ja, doe maar, hè. Zo, daar zit je met de televisietafel. Sa, nou, die is wel even behandeld. En als ik klachten krijg, dan weet ik jou te vinden, meneer Galliani. Nou, die zal je net krijgen, mevrouw Kramer. Goed, dan mag je nou wel Rita zeggen. Oh, Rita. Ik wil het, ik ken het, ik doe het. Wat is dat? Dat is... Bellen. De oorsteden van Sonny. Oh, Isabella. Zullen je trouwen dan, meneer Galliani? Ja. Nou, Ja, je hoort nog. Joert, nou dat hiet net in de gaten. Nee, ik net. Dan zul ik jou niet langer ophouden. Maar wees maar voorzichtig, jij, want het huwelijk dat is 1 jaar vuur en 30 jaar jeske. En dan ken ik ken dat niet, want ik ben gelijk getrouwd geweest. Dat is een Jochen tegen Jiske. Ja, sorry. Nee, Rita. En Isabella houden me goed kort, hè? En als hij net om liep wil, dan ben ik er voor jou. Kramer. Rita Kramer. Van Randstad. Oh, wauw! Wat een vrouw! Oh, ik dacht dat hij een zuivere homo wie was. Oh, jongen, die maakt het wat los bij. Oh, sommige vrouwen die hebben zo'n aantrekkingskracht, hè? Als een magneet. Oh. Ken je haar? Ja, zij is de bazinnen van Randstad. Ah. Gelukkig ken ik alleen maar beroepsmatig. Want bij ons op het werk moet ook iemand mijn hart meisje gaan. Oh, wat gaat bij u de nieuwe hulp in de huishouding regelen? De naaie help in de huishouding. Ja. Even staat de naaie help in de huishouding. Oh, nou, hier hebben we ook nog 12, hè? Maar als je jojo nog maar net druk komt, ik regel het wel, hè? Concentreer jojo nog maar op je rol, hè? Dat spul dat jongen haar. Ja. Doe het spul. Ja. Zo ben ik het van niks de beste maffiafamilie van Okkeren, hè? Angelo! Oh, nou, even, meneer Kamer. Doe je best, hè? Ik zal mijn uiterste best doen om buiten mijn S en mijn Z te ontzielen. Ja, toch. Ik wil het, Ik ken het, ik toch. Angelo! Ja, Donavita. Oh, Isabella, wat juist een prachtig uit in die trouwjurk. Dit mij daar eens even goed beschrijven. Ah, dit mij die lieve lietse kant. Nee! Dat is een ongeluk. Zaast voor Isabella. Angelo, Ja. moet nog even helpen in de keuken. Oh ja, ja. Ik snap net dat ze zo niet een stuur hebben van het uitzendbureau. Ja. Mevrouw Kramer die kwam zo totaastend en zo bekwaam toe. Oh ja, ze had toch taart, ja. Ik stel de man eerst eens wat van zich. Nou, nee, dat zoekt me net wel, Don. Nou, dan nou naar de keuken, dan ken ik maar Isabel in de keuken. Is goed, Donavita.
Oh, Isabella. Ik ben zo blij dat Sonny en Dome kunnen vroeg gaan, hè? Ja, ik moest eerst wel even wennen aan het plan van je heid. Maar ik had er heel goed over nagedacht. En ik vind het hartstikke geweldig, dat ik. Ja. Die heid zei dus dat je ruchten studeert. Ja. Ja, Donna Vita. Ja, Donna Vita. Nou, daar zei ik net een witte volle. Nee. Nee, Donna Vita. Nee, Donna Vita. Dat maakt nog wel mensen, maar ze zeggen. Goed. Ma'am. Nou, dat komt in onze branche goed van pas. Had die heid ik het in en oren verteld over Sonny. Ja, al hield in het oor uitlijn. Ja, Sonny is een heerlijk reëze vent, dat had er van mij. Maar aan de andere kant is het net het scherpste mens uit het laat. Dat had ik van zijn heid. Maar hij is eerlijk band, dus eerlijk de erfgename van een goeder in de zaak. En dat wil wel wat zitten. Ja, wist. Ma'am. En dan had er net zo volle ondervinding mij vrouw. Je doet wel maar mal. Maar hol je net zo vol. Wat? Ik bedoel, ja, ik hoor een nederige ondervindingen, sa. Oh man, breekt me de bek net los. Uw Sonny, nou, dat is een hele fijne vent, maar... Sint-Wurgen ronden er alleen maar van die mietjes rond, hè. Niet gek nog. En een voren triest figuren. Een Johnny Galema van het UWV. En Boemol, met Jerms en Futten en dan haast ik alles, maar zijn. Ik wil het, ik ken het, ik doe het. Maar dat je me kunnen voelen, hè. Oh, dat vind ik zo geweldig. Waar is hij? Hij is een woord verklaren. Oh, dat zult hij. Ik wil het, ik ken het, ik doe het. Ik vind hem trouwens volle adem dan als ik dacht. Ja. Kom. Isabella. Want is jij niet trouw? Dit was belangrijk voor jou, Donna Vita. Oh, dank je, Dorien. En dit is voor jou mijn allereerste schat. Dank je waarheid. Er was net in de gaten hoe gelukkig dat ik ben. Nee, hoor ik wel. Oh, die is er een al verklaard. Hij zou zo weg. Maar dan kan je een mooie lok geven, maar we kan er dealen. Haha, maar ik dacht dat die imbeciel echt voor je op daar wilde zoeken. Maar het verhoorde niks van his plan. Het wordt er alleen nog maar in je vader gedaan. Doe trouwens met hem, daarna maakt eerst haar en daarna hem van kant. Daarna bestond als erfgenaam de nieuwe eigenaar van Galliani Kapitaal. En wij als familie het monopolie op de handel in cocaïne in deze streek. Het leven laag het is daar, Franke. Wat ben je stil? Dat zullen de zenuwwijsheid. En de prasseraar, is er wat? Nee, heel nog niet, hè? Nee. Doe vies het toch net slim om krek te dwaan als vrede best? Nee, heel nog met jij Vooral ik ben ook goed in om krek te dwaan was. Ja. Dus een eigenschap is letter nog vaak nederig en vast om dit doel te bereiken. Vergeet dat net. Alles naar wezen, Doruppel. Maar mij wel, maar ik geloof dat Isabella opfretten door de zenuwen. Is net, Franke? Het valt wel wat aan, jij Een keer die hebt ziek, hel je wel vaak wel helpen. Ja, benauwd door de noord. Dit bent fantastisch, idee voor u alle keer. Wie loopt meest naar de bruid en zien hij. Ha. Dank u wel, Angelo. Ja. Ah. Maar wij binnen de heel wat leren voor. Oh. Ah, mijn leven, niet zo. Oh, ja. Straks trouwt man. Hier nog eens goed, Vita. Hoe let me van op het gemeentehuis wezen? We hadden nog wel even aan het eten, hè. Anders moeten we de paardenhaas vergeten. Maar ik wist net dat je wat zei. Die oude knakker, ik al in. Maar zo fucking Daalse goeie nice vertellen. Nee, dat ken ik. Waarom niet? Gaat me zitten. Bezitten? Ja, er is een jong vrouwensje.
En jong Franske? Dit is hier van een ex-bureau. Dat is precies. Hij naar een jong kozen komen letten had. Hij wil het stoortburg. Een oud boek. Misschien is die wel kleren waar je die kant ook in. Aan de kant. U zei dit. Oh, nou jack ik hem niet nog. Oh, nog een keer. Doe nou, Pieter. Kan ik het heel even met jou de hapjes ha? Ja, Pieter stond wel een hele procedure mos van. Dan kerst ik een hele grote officier, maar daar moet wel wat in staan natuurlijk. Goed, domme Pieter. Dan let ik Pietro de tummel even zien. Is goed. Is maar Isabella. Nee, ik bloeieren. Zal ze weten. En nou, actie, meneer Galema. Je makje, hè? Ja. Wacht even. Ja. Dan kan ik elke rol spelen, hè, die mijn hond mee hebben. Ja. Dan ken ik de hele wereld al. Ja, maar ook jullie. Wat is er uit van die paak? Ach, omdat elke niet denkt, Don Vita en Don Rupo denken dat even na je help in de huishouding is, moest ik wel wat betekenen om echt te helpen. Nou, mijn paak is te verantwoorden en uit het zicht bij te houden. Zou het jou Louise kennen, hè? Ik had er bewondering voor. Ja, dan gauw die jurk. Ja, Even zien, hier zit het ergens. Wacht even, hoe moet dit? Wacht even, deze zit erin. Hier zit het. Ik Galema. Dit is net wat Stoot denkt. Hij was duidelijk nog. Nee, echt net, Kelly. Ik ben hier alleen nog maar om meneer Carliani te controleren. Dat maakt het alleen nog maar slimmer. Gadverdamme. Sinds, Kenny hoor, ha? Ik hou een beker en paté in mijn hand. Ik heb gestimuleerd om druk te zieken in de huishoudelijke sector. Zij hadden wat talenten voor. Oh, dan zou er nog wel heel overheen naar UWV zijn. Nou ja, wij zijn toch net zo heel erg onschuldig. Maar waarom zei zij meneer Carliani CEO? Ach joh, dat heel lang verhaal, daar hebben we ook geen tijd voor. Hè, dat met hoofdje. Hè? Dat die jurk weet. Voordat ik het vergeet, Ja. Don Rupo, die worden Rupo's en de Carliani's hier op wel dichterbij brengen. Wat? Echt door zon. Ja, hij had het mezelf aan de uitlijn. Als Sonny en Isabella goed en wel trouwd binnen, maakt het eerst Donna Vita en daarna Sonny van kant. Dan staat heel het familiekapitaal en de drugshandel in handen te krijgen. Oh, die gore smeer. Oh, ik hier Pieter kennen. Oh, daarom noemde Isabelle dus krek, omdat ze van die holt. Toen zei toch dat u Johnny Carliani wist. Wat moet er nou? Ah, we gaan gewoon terug, zouden we afpraten binnen, hè. Zo van een echt houdelijk kan geen sprake wezen, want ze is toch al dicht. En maar die Pietro Rupo, oh, daar reken ik lekker over, ja. Nou, doe die jurk uit, ik ga die Isabelle. Ja, doe. Help mij. Nou, wie ben je? Oh, is alles goed met jou? Ik ben nu zit nooit, hè. Ik ben Isabella Ja. en ik ben redactrice van het programma Elke Nier is een ster. En ik ben altijd op zoek naar boeiende mensen en ik hier een afspraak. En een man heeft mij erin, maar die had me toen bezocht te snoren. Maar gelukkig ga ik van Line Wieke een verkeersongeluk gehad, dus hak nog een race om. José smoort in dit huis? Een zekere Johnny. Oh, Johnny. Nou, dat moet dan Johnny Galema wezen van het UWV. Is net zo, Kenny. Ja, maar die is er al niet meer. Nee. Het moet allemaal een misverstand wezen. Ja. En waar ben jou dan? Dit is Kenny, die ontstenen en ik ben Angelo Winkels. Zullen jullie trouwen? Ja, maar dat Joert. Ja, nee, dat Joert. Nee. Joert proberen wij al even
trouwjurk voor de post. Ja, een bosje. Een postje. Als ik die Galema in de handen krijg, hè, dan zullen het weten. Waar is hij heengegaan? Dat weten we net. Hij is samen fucking in zonder te zitten, waar hij heen zoeken. Ja. En had hij meer toen mij zijn dan? Nee. Hier nog meer. Nee, zo haak je wel even west. Had hij met meneer Caliani praat en toen is hij weer verkomen. Zonder te zitten, waar hij heen zoeken. Ja. Meneer Caliani? Ja. Ja? Ja, min of meer, dat is mijn baas is dat, ja. Is je dan toevallig ik het Pietro Rupo dus? Don Pietro Rupo? Ken je hè? Nee, maar hem hier een afspraak. Is hij hier? Hij is in de tuin. Ja, hij is met meneer Caliani in de tuin, ja. Kun ik even met hem praten? Maar meneer Caliani? Nee, met Pietro Rupo. Oh, ja, natuurlijk, dat is goed. Dat zal ik wel even helpen. Oh, dan kan je ondertussen misschien wel beter even hier in de toren op een wachtje, hè? Nou, weer mooie vrouwen gewoon. Niet meer lukken en het open. Werk je ooit voor Randstad? Dit is Don Bruno. Ik ben de heid van Donna Vita. En ik ben Kelly, de Nijhelpenshaling. Oh, Kelly? We binnen dan twee. Dat is wel heel toevallig. Hoe zou je er dan mee, Kelly dan? Nou, zij, de oorspeler van meneer Miels. Dat is geen Kelly. Dat is meneer Galema. Die heeft een verklaarde vrouw, zal ik het met zijn spultjes maar ik Italiaan is. Do, smarige huft. Do, grutte, klap. Hier, waar, rijden. Jochen, zie je, knock-out. Oh, ik dacht, terug daar in die kamer, ik wil je rekken checken. Wat maar. We moeten je hartje. Nee, net zo links door. Kalma, door heel gauw door. Pak de fuck. Ja, relax. Ik kom erop, Donna Vita. Even een mensje. Ik kom erop. Ja, ik kom er samen. Ik kom er samen. Ach, Donna Vita. Wat is in de red? Nee, werden wie die doorgeslagen? Boksen. Ja, dan ben je nu lekker in bezig. En buiten jatsen. Nou, dan hebben we de tijd van jouw leven, hè? En wat hier voor de beschutten, maar het vangen. Nou, dat is iemand die het heel goed in de vingers heeft, hè. En ze komt je alle dagen. Alle dagen, en waar zal dat betalen? Nou, om het geld hoeft het net te lid. En we kunnen het op een rekening van de zaak zetten. Op een rekening van de zaak. Ja, en we kennen het nog van de belasting, ouwloeken. Ja, oude is zoals ze gewoon praten verstaan van hem. Maar jou nog even. Kijk, nu 10 seconden, dat snap ik dan. Maar Angela, hoe is toch haar even helpen? Nou, John. En net zien spreken, hel ja. Is goed, Donna Vita. Kom. Frank, ik zal het grote plezier aan die beleven. Jo, ben ik zo'n goed meisje voor het werkje. Jo, ben wat beter? Ga je nog binnen meer? Dat is het zefte hand. Oh, Heiden, dat op jouw leeftijd. En schamen stoot die net. Ik? Waarom? Koest toch ging gewoon werk vinden, al wist toch dat er live voor. Maar dit is toch gewoon werk? Pardon? Ik heb eindelijk een doel in mijn leven gevonden. Ja, de man ziet het hield uit de buzen te klapje, letterlijk en figuurlijk. Mijn eerste doel in het leven is de dijk terug te komen. Ja, hoor je maar even stilheid. En dan? Al de bliksem in huis uit. En ik hoor hier ik dat iedere week zeggen. Eruit! Nee. Eruit! Ik heb verlet van haar. Ik heb eindelijk een doel in mijn leven gevonden. En meneer Galema zei dat ik de juiste kwaliteit moet voor dit werk hier. Eruit! Ja! Nee. Ja! Oh, dat het UWV, zeg maar, vanken stimuleert om in de prostitutie te gaan. Dat is toch allemaal nooit van. Ik ga met hem praten. En jou net. En ik hier Vuttendalers vertrouw dat een misselijk vies mandje is. Typisch UWV. Ah, jou wist je haar. En als ik een kalem in mijn hand krijg, Bruno, zou ik die kalem. Stop, Bruno, maar je zei het, Zo, de herhaling van Lingo begint haast. Op de televisie. Lingo? Ja. Dat is wel het mooiste programma. Ja. Nou, ik ben blij maar winnen zo. Nou. En spreek alsjeblieft dat niet fatsoenlijk. Ja, dadelijk. Ja, ik zal even...
Sinds Frank, zoest ook mij maar wel even een kleermeidje willen, dan kan je dat net met mij. Ik denk hij dat wel genoeg je kleren maken binnen. Ja, dat zie ik niet. Ja, Ik vind het niet hoe het mij schijnt. Het boven op de vinger aan deze dingen geweest. Ja, Pietje Donavita. Mooi. Sinds ben ik hier ook net even gezellig met Don Rupo en met Donavita in de tuin wat drinken staan, hè? Ja, kerst dat we het alleen nog al in de keuken heeft. Ja, bes. Mooi. Dan drinkt Eve straks wel een flesje bubbels. Waarom ben je op kleren ligt dat de gardinen dicht? Ja, nou, Sjoch, wij moeten net dat bubbelui alles zijn doen. Nee. Wij gaan aan die kant hier dat in Burlui. Nee, wat zei ik al? Is dat zo, Isabella? Ja. Maar ze veel te haar wat veiliger. Is dat zo, Isabella? Ja. Goed. Dit is me wat, hè? Dit is me wat. Nou, zeg dat maar. Nou is het dit, hè? Dat ze mij aan de kant meisje. Ja. Als ik trouwens die Isabella weer, leer ik geen tweede keer terug op misselijke doorfensie me kan hebben. Maar het is net Rita Kramer, of het is net Isabella werd niet zorgen gemaakt. Rita Kramer, dat is een heel overhaal. Rita Kramer, meer of meer de baas van Kelly. En waar wie dat vachter dan? Die is goed te doorgedrongen. Ja, dat is, nee, dat wir de nieuwe help in de huishouding. Maar omdat elke niet denkt dat jou de nieuwe help in de huishouding is, en ik jou verder net in gevaar wil brengen, ga ik verzijn dat afhankelijk van het escortbureau hier. En ook tegen meneer Michels, dat Rita Kramer daar misschien wel net zo heel blij met wijze zal. Rita Kramer. Ik mag me naar de politie, hè? Ik mag mezelf doen, ja. Wat politie? Oh, wat het dan? Die Rupus hij er immers nog niet misdienen. Ga allemaal, en er komt nog bij. En er komt nog bij. Wij horen het net zo op de politie. Maar ik ga allemaal. Dan moet ik naar Donavita om te vertellen dat Don Rupo en Isabella een vies pulsje aan het spelen binnen. Wat bedoel je maar een vies pulpje? Don Rupo en Don Vita, die zijn dat Sonny maar Isabella trouwen. Zodat zij hem, als ze in je trouw binnen, zodat Isabella haar van mandje kan. Wat? Ja! Als ze nou goed wil trouwen binnen, en meneer Sonny en Don Vita met hem eraf. Hoe weet je jou dat? Dat had meneer Galema toen Don Rupo een heel persoonlijk peteer hier bij Isabella. Mijn Galema dus. Bij mij? Ja. Wat een man die. Ja. Je moet toch wel goed ziek in de holle wijzen. Om soms betekent te kind. Ja, als je zelfs een respecterende maffia-familie dan hebt vertrouwen kennen, nou, dan ben je wel goed vieren. Maar wat het is goed, mij denken, hoe we dit nou verder oppakken, want deze situatie wordt wel heel ingewikkeld. Daar heb ik al bang voor. Dus nee, dan we nog een viertak hier, dat ik nou net de beste oplossing, meneer Galema. En waarom net? Nou, maar waar zou zij de lopen, hè? Johnny Galema van het UWV, die is ik nog eens een keer haar zoon moet controleren. Of Don Pietro Rupo, een tiegerwaardere collega. Wat is de mis met je van het UWV? Nee, helemaal niet. Nou, je kent daar absoluut nog net in. Dat komt het op dat. Dan knalt Don Rupo u hier alle keer tot de vlak. Je moet er wat bedenken, meneer Michels. Dit vreet om een creatieve, intelligente aanpak, meneer Galema. Je moet er wat bedenken. Meneer Michels kan heel goed liegen, hè? Hij zou de politiek in kennen. Wacht eens even, dat is het. Ik heb een idee. We moeten die Isabella je zo snel mogelijk bijzetten krijgen. Ja? Ja, en het leest zo 4 mogelijk. Ja. Ja? Ja. Hoe doen we dat? We zitten dat de politie achter de oor zit. En waarom zou de politie achter ons zitten? Omdat ze Eve vermoorden had. Dat begrijp ik niet. Nou, we draaien gewoon de rol om, hè. We maken van haar een dierder in steeds van een slachtoffer. Dat gebeurt in de zuurderij volle weer. Meer.
Bij mij ze wies dat ze hier vanmorgen had. Bij mij ze wies dat ze even vanmorgen had. En hoe kunnen we dat bewijzen? Nou, een onafhankelijk jury gaat alles juwen en kan dat bevestigen hier. Waar dan? De baas van het uitzendbureau werd even verwerkt. Even werk het heel dan voor een stuurbureau. Nee. Ja, dat wie erbij, maar dat wie hun net. Nee, maar dan heeft ze echt net een baas die je komen kan om haar te controleren. Hier moet ze gewoon even uitgaan. Waar dan? Nou, yoga zelfs. Ja, hoor ze, hè. Ja, juffrouw Eve is deer. Deer. En ik moet dat hier verhaal aan die Isabel uitlezen. En daar komt ik bij, zo, die meneer Galema, die is je toch al heel lang bij. Dus, Zij weten toch waar ik ben? ja, net als je je een beetje verklaren. Nou, ik weet het net, ja. Nou, je bent acteur of je bent het net, hè. Sis, wij doen dit ik voor jou doet wezen, hè. En voor de toekomst hier in de bedroeg. Nou heb ik toevallig verklaarsklein en grimeurspul achter in de autolist. Nou, dat Nou. is geweldig, meneer Galema. Ja, dan ben ik jou straks, eens even zien, Martin Bosma van Randstad. Nou, als jullie dat hele verhaal van die moord dan even bevestigen willen, dan zeg ik wat zeggen Isabella, dat wij haar nog een kans willen aan om hier onderuit te komen. En dat we de politie nog net bellen, hè. En dat we zij nog een kans willen aan om hier onderuit te komen. En zo is het bij Lim te beginnen, hè. Is dat door, ja. En dan hel je wij Donna Vita en Don Pietro erbij. En vertellen haar hetzelfde verhaal, hè. En dan rieden we die door Ruppel om samen met Isabella zo'n 4 boten te fusen. Is dat 4 mogelijk? Ja, zo'n 4 mogelijk, ja. En dan zegt wij wat in de politie, oh, het weer een ongeluk, hè. Maar als ze net op crossen willen, dan... Nu is Isabella mij naar de feestnis. Geniaal. Die gedank. Nou, meneer Bosma, als jou dan even die koffer uit de auto wil hebben, hè, en juffrouw Eve, dan ga je jou nou even met die flessen bubbels naar de tuinta, en dan neem je meneer Sonny even apart, hè. En dan zegt dan even tegen meneer Sonny dat de rollen wat wijziger binnen, hè. En zegt dan ik even dat die Donna Vita en Don Rupo nog eventjes in de tuin aan de gang houdt, en we gaan roppen. En daarna komen jou hier zo snel mogelijk bij. Ja? Ja. Oké, doe. Oh, wat ik Sonny al niet vertellen dat ze hem en Donna Vita het vermoordje willen? Nou, dat is ook maar net, man. Oh, meneer Sonny, ik kan wel heel snel lelijk worden. Ja. Doe iets hoe het niet. Hij had een heel kort lonsje. Ja, hier zit vijf vol ding. Ja, je trouwjurk, Galma. Ja, heel breed. Ja. Je zegt... Kom, zijn we terug, Eve. Oké. Jo. Ik moet stappen. Precies, Jo kan je boven wel verklaren, meneer Sonny zijn kind, hè. En als je weer opkomen, wil je dan even een wiet weg maar weer omnemen? Kom voor de bakker, meneer Michels. Oké. Johnny Galema, the Godfather. Do you spend time with your family? Yeah. Good. A man who doesn't spend time with his family can never be a real man. Look how the basket, my boy. Oh, dit lag het wel. Wat voor nou crème voor jou, meneer Caliani? Dit is net wat je denkt, mevrouw. Nee, dat is ochtends een mij echt die strijd. Ik ga maar de kont aan het keer of het is alweer mis. Nee, zal net weer gebeuren.
En wat gebeurt er? Kenny wordt weer verstuurd. En uit school. Nou, zo dat wie net is, dat wie u met. Ja, vanzelf. Ik dacht die men de schuld, ja. Ja. En dan jou, meneer Galema. Je vallen me helemaal verschrikkelijk aan. Net alleen nog omdat je perverse tijden moet hebben met de werkgelegenheden die je controleren moet. En ik niet omdat je vrouw niet mishandelen. Maar omdat je een jonge vrouw, die eindelijk na een lang ziekje werk voelen heeft, weigeren bij te staan omdat ze door haar werk jou uitkomen wordt en bespottelijk maken wordt. Hier! Wat doe je nou? Wat toch jou nou? En dan jou, meneer Liani. Ik hier je wasvouwen en de wasvouwen ben je stelt voor 12. Net zo. Hier! Zo, en hier is het laatste wat er net door zijn. Kenny, kom. Net te jong. Net te jong. Wat is hier gebeurd? Ik ben bang dat het orkaan Rita west gaat. Doe wat met die kale, maar gauw, die hoorn komen erin om. Let alles maar aan mij hoor, hé. Jo, kennen voor eerst bed maar even net wekken we. Don Johnny fixt het wel. Komt allemaal goed. Revenge is het is. Dat tastes best when it's cold. Doe het. Wie is het koud? Jezus, Marie, Joost. Ja, maar dat er komt nog aan aan. Zeker alle keer scherp het slipbrood. En wat binnen jou? Wat is er gebeurd? Net alle keer tegelijk alsjeblieft. Ik ben Martin Bosma van Randstad. Ik kwam hier eens alleen nog even deel om die met jou wat tevreden binnen. Hoe je helpt in de huishouding. Maar ondertussen had hem hier een lied drama afspelen. Een drama? Deze vrouw had deze man vermoord. Oh, dat is Angelo. Dat kennen, zo komt je dochter net. Ik had zelfs jongen, meneer. Dorpo. En dit is je dochter Isabella. Je zult mij zo niet trouwen. Ik ben bang dat het huwelijk net betrokken in kan. Het onstaande huwelijk is direct de oorzaak van deze hele situatie. Wat bedoel je? Toen ik erin kwam, had ik deze vrouw, in deze man zeggen, dat jouw zoon al een relatie met een andere vrouw had. Jou helpt in de huishouding. Is dat zo? Ja, Donna Vita. Sorry. Ja, maar als dat wat ermee. Toen is zij terug het lint in en had hem in de vlakte terug. Daar. De. Zie De. Ik kreeg direct te let om haar zin te houden en toen had meneer Galema Isabelle buiten Westenslaan. Meneer Galema? Waar is meneer Galema? Een heel heeg inspecteur van UWV. Een heel aardig. En wat moest die man hier? Je bent toch al lang fut? Hij is zijn telefoon lezen. En wat is hij nou dan? Onderwijs naar het politiebureau om de moord te melden. Maar hij wachtte dan een telefoontje van mij voordat hij het politiebureau ingeeft. Moord. Een misstap. Stel maar, Vita. Ik wou dat wel kan begrijpen, meneer Bosma. Wat stel je voor? Net alles is met jou te kijken, Don Rupo. Ik stel voor dat je joort naar mijn dochter naar het buitenland reizen om daar een nieuw leven op te bouwen. Akkoord? En Angelo dan? Ja, maar als dat wat er. Het is Angelo, maar hij is geen familie. Sorry, had ik geliefd, Donna Vita. Als dat wat jou weer een week, man. Net van Dijk toch zo diep. Ja, maar als dat wat er. Ik ben ook een echte Carliani weer. En op hokker wie is er voor jou het beter van, meneer Bosma? Ik ben er net beter van, Don Rupo. Ik ga genoeg om een wetenschap dat een jonge vrouw na een tragisch incident de trier van het leven weer oppakken kan. En dat Sonny en Eve together een goede toekomst om je te gaan kennen. Het besef dat ze je vanmorgen had, is voor Isabella al zwier genoeg. Dus laten we had ik me net maar de gruwelijke feiten les te vallen. Je bent een beste man, meneer Bosma. Bosma. Ja. Don Rupo,
Ja, akkoord. Het is krek dat er een heel leger om hier erin is. Johnny Galema, die had niet zin in vlak te slaan. Jojo, nou wat dan, Rupo? En verder? Ik weet het net meer, Heid. Een vrouw in een trouwjurk. Dat best ook. Nee, het wie je man. Het wie Johnny Galema. Die gedachten is een beetje in de wat, denk ik. En waar ben jou dan? Jou komt me heel bekend voor. Jammer als dat we er. Misschien heeft haar hippocampus wel een rare klap gehad. Hippocrates? Dat is in het centrum van de Holle, hippocampus. In het centrum van de Holle voor het onthouden, man. Wie stond dat, jongen? Jammer als dat heb ik een keer eens gelezen. Kom Isabelle, wij gaan wij. Trek die trouwjurk uit en doe ik gewoon een kleren aan. Trouwjurk? Huilen? Ja, leven. Zo soes man, Sonny trouwen, maar ja. Dat hou ik niet net meer terug. Hij had Noor. Maar waar ben ik mijn vriend? Daar in kantoor. En zit nog maar even op. Ik snap er helemaal niks meer van. Meneer Bosma, Donna Vita, ik ben blij dat we dit probleem op zijn elegante wijze oplossen kunnen. En ik steek uiteraard voor de kosten van de uitvoer van je werknemer. Oh, ik hield dit al eens verwachten, Donnerbal. En er komt nog bij dat ik de familie van de heer Michels op passende wijze zal vergoeden voor dit verlies. Ja, dat is een triest verhaal. Angelo hier geen man, geen heid, geen broers, geen zussen. Hield al alleen nog op een brood. En een partner hier direct net. Hij weet te ontsjocht. Ja, je hoort gelijk hoor. Wat een geluk voor zijn partner. Dat hij die net hier. Kom Isabelle, wij gaan wij. Donna Vita, ik ben bang dat er van uw geerwerking niet meer komt. Spiedig. Dit is familie Cagliari, maar even alleen nog maar hard vertreden. Geweldig, meneer Bosma. Dank je wel, meneer Cagliari. Meneer Bosma? Hey, hallo, ken je nog zijn feeststelling deze? Wie zo viel het Angelo hier? Ja, maar als dat we er. Hij is de deen, hè. Hij is alleen maar buiten Westen, Donna Vita. Hij is net dier. Let hem maar even luisteren, hij komt zelf wel bij. En je hebt wel een relatie met zijn twaan. Ja, Donna Vita. En daar werkt het wel veranderd. Ik ben bang van het. Dat is de Sanneem de escortdame. Sanneem de escortdame. Kijk. Die zijn toch geen hoerke. Oh, dan heb ik nog verstuurd. Maar, als toch net veranderd wordt, dan is meneer Bosma ik net echt. Het is hij, Johnny Galema. Meneer Galema, Hij heeft dus fantastisch geholpen, hè. bij mij. Maar als dat we de Pietro Rupo, hoe je het allemaal vermodje. Daarom moest ik met Isabella trouwen. Zodat hun met de hele drugshandel verder komen. Hoe doe je het wel? Hoe doe je het vanmorgen? Ja. Oh. Maar moest er dan met haar trouwen? Ja, maar als dat we er vanzelfs mee. Nou, hij is toch haar vregen. Ja, maar als dat we er nee. Nou, doe dat dan. Doe maar, meneer Cagliari. Net shit is altijd mis. Ja, Angelo komt er ook bij. Oh, Rita? Doe nou, Sonny. Hé, mijn poeske. Ja, werken. Was het toch maar met trouwen? Ja, Sonny. Ja, maar als dat we bedoelt ze nou ja of? Ja, ze bedoelt ja. Ja, Sonny. Een volkomingsfamilie heeft. Dan lijkt het mij dit het moment aan om de zaak uit te dragen aan een nieuwe generatie. En dan stel ik voor dat Sonny is haat wordt van uw imperium. Ja, maar dat we er. Of Eve. Ik bedoel, ik ben toch nog net zo'n heldere lot. En dan kan Eve mooi de nieuwe godmother worden.
Maar wacht eens even, ze werken wel bij de politie. Ja, maar als dat ze is helemaal van plan om van kamp te verhoren, hè. Zij moet bij de politie werken en kan u van u daar helpen. Ja, absoluut, Donna Frita. Nou, wat mij onbelangrijk kan we naar de bruiloft. Die kleinheid. Nou, voor de Rupo's is best genoeg. Ja, maar Sonny trouwt hier dan net met Isabella Rupo. Gelukkig maar, want ik mij die misselijke pizza Frederik heel dan net leiden. Mij was ze dan trouwen, jongen. Maar als dat we er maar even pakken. Eve, de help in huishouding. Ja, maar als dat we er, zij is de help in de huishouding net. Maar wie zal er dan voor mij zorgen? Ja, ik zorg wel dat Kei weer weer omkomt, Don Bruno. Oh, dat is mooi, want die heeft zijn echte handen. Ja. Trek even wat fatsoenlijks aan, Heid. Ja, dagelijks. Is dit wierenliefde, jongen? Maar als dat we er vanzelf pakken. Is zij de wieren voor mij? Ja, maar als dat we er ja pakken. Wist er wist van? Ja, maar als dat we er ja pakken. Nou, mijn zegen heim. Maar vergeet net dat de liefde een droom is en het huwelijk een wekker. En wat is dat voor figuur? Allemaal. Van het UWV, Don Bruno. Van de belasting? Wat doe je hier? We betalen je elk in je zwart. Liek als je in de horeca toch? Kom maar in, mevrouw Kramer. Mevrouw Kramer. Waarom heb je Kelly gestuurd? Ja, dat is een misverstand. Ik dacht dat Kelly een hoerke weer. Dacht en jou dat. Ja, Johan, ik weet van hoe volle spiet dat ik ervan heb. Nou, Kelly is ook een heel lief en fatsoenlijk en degelijk vader, hè? En als er iemand hier een vies laag is, dan is het jouw zoon Sonny wel. Die meneer gaat allemaal even van achteren pakt. Wat? Dit is allemaal Piet en misverstand, dames. Zullen wij together even nog praten, mevrouw Kramer? Kan ik jou even wat te drinken aanbieden? Wodka martini, een goed schooltje. Zo, ik heb Kelly op kantoor aan het werk zetten en ik ben van doel om zelf hier als help in de huishouding. Zo kunnen er geen spietige misverstanden meer ontstaan. Nee. Oh mijn god. Maar dan? Ik wil dat Kelly hier komt. Ik wil geen oud vel aan mijn vel. Lieve koekjes werden hier niet bakt. Ja, maar je doet je zeer met die scheurpapieren handen van jou. Schutpapier in hand, zegt de heelmeesters maken sjonken de won. Ik wil die. Nou, die draait wel weer bij. Wat een kerel. En wat ben je op? Martin Bosma. Ik ben van de Zinnenblom. Ik had je lot gekeken, maar ik zie ook wel dat jou net interesseerde binnen. Dus ik ga maar weer, hè? Ja, die dank. Pizza? Dus je zoon net trouwen, meneer Caliani. Nee, gelukkig net. Nee. Ik moet me eigenlijk een excuus even wat aanbieden, meneer Caliani. Voor alles wat er baat is. Want ik liet me wel eens wat meeslepen door mijn enthousiaste aard. Ik ben Sonny Caliani net, mevrouw Kramer. Net? Nee, ik ben Anslo Mikkels, mevrouw Kramer. Je mag je nou wel weer Rita zeggen, hè? Rita. Ja, ik ben van een gewone werknemer van de familie Caliani. Hij zeker net zulke volle vrienden is net zo. Nee. Nou ja, behalve dan die vent die Spaanse goeie mond in mijn site in de badkamerspiegel. Ik ben er net zo vol mee. Wat jouw probleem is, meneer Mikkels, Ja. jou hebben het een volle schierde. Oh. En dan is hetzelfde grutje met volle grutten. Oh. Daar heb je last van, meneer Mikkels. Oh, je mag wel Anselo zeggen.
Angelo. Rita. Angelo. Oh, Rita. Je zit aan de binnenkant, Angelo. Oh. Er zit een beest onder die vel, Angelo. Oh. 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 Oh, Rita. Wat doe jij nou? Hallo chef? Bij mij. Het is Slagger. Ik ben hier voor het jaar in de bende.